Melvin, ide live tapa radio, Vigo. Jouw echte druk, maar jong. Metegi gel, metegi met druk. Luku na fos presi mo bal arale luisteraars van Odi. Dus we met die na verkeer no de maar gelukkig minder de vakantie. Oké. Nou maar zo, zap dat de makamboa, de moeilijk, maar de mij ook wat tanga. Ja, wat trouwens komen. Oké. Maar Melvin, zijn volledig niet, gewoon die is maar dat is precies. Binnen Melvin Landveld. Landveld. En zijn functie binnen een organisatie Makamboa. Ja. Ik had ook een spokesman. Ja, spokesman. Oké. Nou, attackie man van orga dus. Dat is een attackie man. Een attackie man, maar me heb je zeker wat te zeggen. Oké. Maar Melvin, vaak wel aan Makamboa op zich. Ja, Makamboa is een boeman. Ik word rustig aan Makamboa. Met de makkelijkheid. Ik word rustig. De afgelopen dagen bij de bibliotheek in Nederland soort intensieve dagen, drukke dagen. Qua los van woken die we woken op zich. Maar voor besprekingen toch? Mitaki, de bij druk aan de gesprekken die voeren met overheid, aan IM Goat erbij. Luko Janasa, mi biptegi hele gil. Vanaf die akafap zijn aan uw koffiekamp. 31 juli, vanaf dat die de gesprekken voeren. En ook toen ze gesprekken gaan doen, dat je nog een weekend of tijd kwam in de vergadering, want een gesprek is politie in een weekend. Dus dat constant worden in gesprek. Maar we willen die vetaki? Nou, we taki na take zeker toch. Na take zeker, dus altijd hoe ready take we taki tanga no weten hoe de bezigheid take. Oké, maar fast verder no abrokopodo ko taki Klaas Creek en omgeving P asam bevinden PC en PIM Goat e woko fast verder ading boys die e woko in je gebied. Fast verder? Je. Als weer rustig. Als weer rustig. Vooral kota in nieuw koffiekamp via dorp. Als weer rustig daarbij man, relax. Dus sabi, wanga de boy voor taki, de boy me bodo achter de band taki. Oké, maar van Makamboa, ik kijk aan, want eigenlijk Makamboa nou een probleem. Toch? Makamboa op zich, de leden die aangesloten aan Makamboa, nou een probleem, toch? Nee, helemaal niet. Juist komt tegen, juist de boy de ongeduldig no de. Wanse, dus naar gemengde gevoelens. Ja? Komt dat kijken van een keer van no de maar abitufie. Ja? En die wil dat je gemengde gevoelens brengen. Dat je dat maar voor me verstaan staan die boeken kele. Gemengde gevoelens dat ik de met dingen toefie. De man wat niet woko en de man wacht a bestuur voor Makamboa voor woko. Ik begrijp bij zeven dat die wan boensani gil wan boensani no makkelijk. I take it thing. En die berekenen aan galanti aan bedrijf naar takiko fiti poti luku se kabaka kombaka se kabaka. Dus de leden van Makamboa mannen staan te openen, de man wacht die beti de zeker voor kapeloko orsino. Maar jij no kofu staibon. Uke man be jij jou lo a geval voor jullie kofende pesi. De uke man de sluit aan no aan Makamboa. Luko me aan kasan de duidelijk, Miguel. Am de duidelijk. Makamboa na organisatie. Ze behartigt de belang voor de go-to-man voor nieuw koffiekamp. Niet daarbuiten. Ja? Anagi sama die de daarbuiten kotaki man voor Drepada en zo. Anagi de man de. Natuurlijk. Temi kabaseka. De man die de aangesloten naar organisatie Makamboa. En natuurlijk met dat kieuwman voor de of in een bele voor een pissie. No, met dat kieuwman bronsek no in een pissie. Maar natuurlijk op bigyan in o Suisse afasande de man die poti de pam, de man die nebi de pampila, de man die fosu luku. Dan we go pas pauze dat hey, man bronsek de ook to someone you ko jong. En natuurlijk op check luku. To
kring. Dan ja, die kun je orga omdat die gewoon niet meer een bepaalde orga chawan niks aan op. Dus zo, na die koffiekamp, maar daar zijn maar door ook de abagelegenheid voor vinden. Zo kan dat zeker eigenlijk zien. Oké, maar leg me even uit. Waar zijn je go te werk aan in Macamboa? Dus kotaki mij voor nieuw koffiekamp, je kom je schrijf me in en van mij woko. Give me een tori, ko fusta, waar woko we woko. Ja, Macamboa is een organisatie met nieuw koffiekamp. Ja, en alle de man dan ook go to een nieuw koffiekamp. Bijna kotaki tegenboren in een nieuw koffiekamp of we zijn in een nieuw koffiekamp. Ja, een nieuw koffiekamper. Ja, maar Macamboa, zolang die ook go to. Omdat nee, een organisatie die bijna doorkomt, die het aan voor EJP is die alle die voor de go to man, zo'n nieuw koffiekamp. Oké. Meer verstaan. Oké, maar Luku, ook een probleem de. En de betrekken niet, want temi verstaan boedang eigenlijk aan je verleden taki dan eigen duidelijk aan taki. En taki upu kweti taki new coffee camp maar jij niet de oeken man. Maar wie si van Tiasan pasa Macamboa wordt erbij getrokken voor taki voor Luku oplossing. Van wij zien een probleem voor de oekenman. Je gaat niet aan mijn voor I am gold. Look, oekenman oplossing. Ik denk dat je lantie niet betrekken er bijna een probleem voor de oekenman. Lantie betrekken bijna een probleem voor de nieuw koffiekampers. Dan moe. Natuurlijk oekenman de, maar ik heb van de nieuw koffiekamp de naam in Japan. Dat is een poort. Is je? En ook een man, no moet voor wat via nieuw koffiekamp niet aan mij. Maar wat via busi, de mij rijden niet busi, koparke, maar ik wil kamp of ergens aan mij. Dus ook een man zei ko, ik kan, look mijn taki nieuw koffiekamp naar ook ja, mijn taki dati. Maar de boy voor nieuw koffiekamp. De man zat daar niet aan oekem sani. Toen waren de man kon usto utaku. Laat de man uitakbara luku lanti. Wangen lanti de bezig de taki. Lanti. Wani. Ayan go sevi. Wani juwa pesi. Kompisi pesi fuoko. En utai de boy taki. Wat pas is ju. Wangen lanti taki. En jangan no. Keto wangen lanti be. Organisasi Macamboa. Wangen lanti de tapwa. Mooi pasi egwe. Natuurlijk, ja, binnen mannen de aangesloten naar een orgaan. De mannen komen toch weer, maar komen toch bronzen, maar komen toch een taart door, maar komen toch foto of niet keren. Lange. Zijn naar mij niet. Artikel. Idee? Idee. Ja, dus maar dat met akito. Maar hoe moeilijk is het, gigalanti? Of kan de Gide Boys even voor verenigd de na dezelfde manier? Te weten dat je zeker de omliggende dorpen, je Bronsweg gaan de dorpen. Want dan een probleem bij los op mo makkelijk toch voor de vereniging. Dus even like wat model ik in Macamboa toch? Lukuya, ube gifu usei, ube gi I am good aan een lanti, de maar bij actie denken van ube denken. Natuurlijk ook even de katori. Ook dat was niet de oekenmaya. Utai maar natuurlijk ook wat idee voor wisse, sabi. Kakina luku efi den go to man voor nieuw koffiekamp. Meke de man de fene page voor ook. Dan zo luku taki. Je hebt de man voor Bronsweg toe, je hebt de man voor Brepada toe. Want ook dat heb 2 jaar geleden want Brepada polde de toe toch al. Je ook de kota. Dus dat is extra. De man van district de zaken kwa ina konji. Ina mening ni sa de dichtbij nieuw koffiekamp. Efi je hebt die nieuw koffiekamp. Je moet je de taap door poepen go to eko ook toe voor aan de mabakausu. Dus zeker ook een gelegenheid die de man. Ik had het voor mij voor Macamboa zeker die de man toe. Dat is pas dat. Dat druk, ik kom maar weinig aan mij. Ja, dus je taki veel minder man, ko taki man die wil komen tot adri. Pada kon if de man die ruimte sani zeker die de man de man afu kon ja mijn mo. Ja, toch, dat hebben Ja, inderdaad, dat die kan de mogelijke oplossing. Maar sang van de taki waka anga galanti, bika vorige week, mi begrijp denk skotu be guape baka, voor de boy de man be gwa in een deel van mijn baka.
Maar van die gesprekken wat kan galanti teken, we zien oplossing kom. Ja, man, oplossing kom, mag le, oplossing kom. Kan met de piki fini omdat die onwani meke asan di pasa ai ni juli pasa mo. Echt te wil. Asan de onwani pasa lu kuda san pasa to kuston tenki mo fo pasania. No se ne kai ala de ta utuma ai ni sana panaku sela pamaka yuka matawai taki ki ala demande usene kai taki bala apuka ya pa ai bandawi fa ude ki kane na makaboane pake an kos don taki ko kenge pakse anga fa ude ki taki usat tuso afani no ade makenki pakse de matei good le malbia ku ba pala sane u teke ni o Jesus do taki anga kapto taki anga basia o dai non tu taki go Gualanti taki go. Dus don't know de ustaki de passes zo waka in de afgelopen bijna 2 maanden. Dako taki wangalanti we do wangalanti na I am go to we do I go picking we do petum do ja. Maar van traditioneel gezag, je wan mi bele, je wan stuk per de wan a traditioneel gezag gi antaki te a go voor ko de na je maar ja probleem de da de moet jij niet voor los op. Eigenlijk a traditioneel gezag staan voor nou en wanga traditioneel gezag aan de down of a dorp do koffiekamp a wanga de man constant ang alalis de kita kiwe kay de mamang ma wanga de dawa nga traditioneel gezag wanga de waka de man de se etaki fu de se anga de ukamang taki balaw tang uwasi omdat luko yon zo mo data no te ka de okabata ki okay makaboa lu kola sa vi sete mo netes kaba dan ja de achterbaan fu makaboa de go to ma de akos do te ni makaboa dat ki jawo ko kabatok man wala to se kai potito ko se kai wa se kai ma bij voorbeeld mi ma evie woko da woko tak de bang atota ki a mensani wo chuku fu a mensani ai ni de mai de sudan ta luku dina de man woko ai ni de main de ma wani meke moite bu gu pezi bu woko e fu de mana de fu de ma do meke moite da we ka te wa ta sani ma de ma ta ki de wani de ready no de meke moite ja e da wa mu go fu velenya a main mo dus dat dieta anataki wa go fu veli Madina lanti wani da ko weke wani hade ko lu ko fa wani ko dan ye bakay ma a problem de taki efi na de ma lu ko san o me ma ta kasa ma kalo pa ti na yo ko da isi do le tayo su bika me da ifi ko ni ko bika one day pa ti ko ni ko bika ti ta po ni ko bika na pe da be na ye o plug de machine fu de ma ko de ma chao e wo ko da you na wo ko da you be na ko sa bedre Angge ki pensa ai piti ai begrijp. Dus lanti wanga lanti hoe de mooi tapas in de maar omen hoe kan man de ongeveer zeven look mia guaini nooit kan in chain one day guaini one many Melvin go look over sande maar omen hoe kan man de precies want de mai taki man boko guaini men dus me probeer fu hali wan beeld kon is abito fu abi wan beeld de man taki no san onoverzichtelijk om men de sevi gel logo de ook maar de maskat ding ook maar ja boskap de ook maar omdat ja die deze de man hij vindt maar ja dat de man vindt en van man vindt na man bala de foto ta makabele ni tabam vindt de san idea dat de idee dat a wel de man ko iti de so de na iti dus ook maar bijna wat boy me niet tenminste voor makabo me ko tegi o me ook man de ko abo bel maar e fazande so dat I denk itaki orden in poi kwani so een model faro ale jega fai taki a pistoli de mitaki ook tu o men de ya taki asana lonko suku hargwe hoe orden je zoiets Look, mi sape mi gwani ai ni for kadre kabako tu kabape want to man kon de gide sevi an eke ukamman en de man wani ook to de wani si don taken alanti dat de bede afgelopen kan een 4 weken geleden
me daqui agora que de manhã não devo tá que a galera que vem tá que so de so me tem que o comando de base for ordem de se for kan tá que a galera o que macamboa ao tempo de start o que o que da mina tá que o comando porque a o comando de ali de coisa de guanhamento sanise kagi makambo ou de instant pour te que des autres demander au tout naturel parce que ni lu ko bikai si sa ya bi ni ko te que wa ma tin sa ke ya ma ya ada muy le man de so ou ready te que demander de so na so ade ja maar sandering janya vooruitzicht dit hè kotaki fu takanga I am go want u kisi wan pesi buku ka sana status van pesi u prospect ka want u sabi fa komen san kotaki boy de ma ju pesi no u kona pesi monya de fa a pesi prospect on zeker rude look ya I need a thing dan isa fasa di de gwa ini sana te go pesi dan de ma kokoti tapu mooi zijn boven maar zelf de ma leg beslag en die maar siwar do die om een jaar lang per bijna kotaki afiki moni buru da kili na pe ja investeer la sen dus wa aan go to na lantis do te da mataki you kono igi wa pesi ma dan tan yet nga pasi da tawang en me ke pasi go na pesi gimi en ki na pesi gimi dus de ma dubo Paulo sani kabana pesi so bine kita ki no udo na yupe un se fino o luku isabito dubo Paulo sani luku fo kan big start ik heb me actie a vraag jij want me mai venta ga vraag ja wan fu veel die vraag daar maar taki ook taki maar de man ja kleinschalige mijnbouw de man hij pijnbelasting en de man na zomaar de man vervuilen milieu ook toe de man gebruikt kwik en de man taki zomaar weer maar de want de man frustreren hier I am good model maar de man pijn no belasting de man draagt niks bijna aan staatskas de man de save de dus alle den reactie de we lezen op Facebook we je ook toe van hoe ego om en van we shing Luko ik altijd un makabona organizatie de ule opofu te kananti okay if de ma pen taki ma palo sani ke pa quick gape of post for felani sani dan ke de ma post taki luko fo ka se mi ma ude opo e mo model de fu mi ka wo for mi go to Sunday fu mi cover quick of Sunday fu mi chobo akiki dan ke de ma ko dan me ke de man you the training de make de man leliwi wani ude opo pen ma if de ma take no mo ma ya you Então, tango do top. Você bagre. E toc da bem pobe a investir essa modu. Tembe o ai nya akwe ma ata model mo bunko poda na mo bunko po mo kiso kito. O de opo e de mawani. O de opo o te ke de trine anga de leli fo ka wo ago tu sone fo khobere. Chobo aki op. If vai ta ke de khobere ko kan de sande. Just ready. Ja. We vinden dat ik land kan hebben met jou ook toe financiële injectie. Because aan pepe money ik ook een paar dagen ook die we doen. No me grap man. Tabu muzani. Je toch het de daar met je papa los aan luku ka de complication la. Maar ik de man kon. Dat me de kon no. Aan dat kilo sapak do sapak po sample no sapak go. Dus voor ready ook toe de zande no. Tu wat aki wa wani. Voor ready. E que para mais tá que constante news na pe. We DC that is go to my DC. We aduna be ta fast. O ani ma me ke de ma ko treino no me de ma ju atrine me de ma so fa ka ne. Ta o ani ya. Okay, mooi Melvin sang we do mo fa we. Ai ni den je kon. Als organisatie. Wat laatste gesprek dit hoe dat het aan land hier. Hoe dat het aan I am go. Want de laatste zijn de voor de pampila. Dan ben ik dan en de wiki zei kon hebben. Dan ben ik een bonus zo baka. Dus maar no de weet ik voor step on alanti. Dus de taki. En ala fa de ook maar be go baka nya nee. De ma se kai baka de ma taka o fa we denki o so de ma fa we denki. Dat je ke a proces for snap because mo dan de ki taki da se no go. Maar let well am de de if you new copy can finish yang, if you go to back house, let that you finish yang thing. So on set must finish and too.
Capuripa moet je even toe. Compagnie moet je even toe. Sarah Creek moet je even toe. Ja. Dat wordt dat je adruk ik kom weinig. Bijvoorbeeld een voorbaartje maar bij naar mij. 50 voor 106. 50 voor bronsweg. 50 voor 3. Opo alle de 350 man die voor die man ook. Dat is dat als je kijkt 50. Dat is dat en go dan de security de maar op een bepaalde de maar op een sticht op de laatste 50 man dit ook. Dat is de laatste 50 man die komen tot niet aan maar komen tot voor zo aan Nigeria aan para aan kijken. Dat is niet dat en go to maar controle demander. Ik wil dat niet toch. En dat hij mee je taki heel voorzichtig gaat ook om een probleem nooit in hij kaba. Ja toch. Ja, maar dat is ook een probleem nou kaba. Maar I woke up big for Dugilanti. Echt een big ook. En hoe zei hoe Ali het voor wie zei het om mij het. Maar I woke up de jouw collega. Nou maar ahi grondrechten Sani de leti die deo gidan. Mire, kitaki a voorstel zou je doen dat je alle dorpen abi ruimte natuurlijk kan de landteam ondersteunen voor ontbouw, CTPC, PDM prospect. Maar aan hier grondrechten daar kan ook toch? Of niet? Ook ja. En voor de dorpen abi recht tapu adoti en mag meke gebruik onder andere voor de rijkdommen die jappen. Yo, ervaren radioman. Gin, abaka don apisi don ti pemi mianga ni oba koti gote dim ko bigi den fusi taki go to de nenem video ko o wale yede na watana si okota so mai ko la mate ta ko la ti de blog de la mi ja nee dat die voel velito die voel velito dat lo abi leti tap mi gro taki bala lu ko fa de no de para ya ko do ya afiyo sa me do someone tap mi pis gro tap mi man da obvious ne de top ja begrijp. Dus als dat moet de duidelijk afgezogen, ook en ja, hoe doet het? Ja, hoe doet het sector maar toch al? Ik neem me zeggen, want toen maar voor wat de ME. Maar dat is een van af, dat is een elkaar goed toe. Begrijp. Dus het was letty, wat pro letty, dat je naar die letty dat gaat dotie, aan grond. Doe voor mij. Dat is maar, dat is min dan dat bepalen zijn, je pas dat op. Je zou pas dat even, maar nou een extreem geval. Ja, en takje mode ana gewoon wo de verras bika va jij niet wet taki ten minste traditioneel gezegd van bestuur van koning moet de op de hoogte en sabi. Dat ten minste we sabi toch. Maar van ben go vroeger gewoon te go de man kopuit taki tama abi vergunnen next jaar sabi zeven. Ja toch en om in te geval ja zo was sabi en ja binnenland. Maar eu ook op deze studie tama gewoon je de wat dei. Dat je dat in Wilgo. Wat we maar bij hebben. Dat voor de vorige gevallen dit ook. Ja, toe. Op een maak is vergunnen van precies. Dat is daarom ik ook. De palet dat zit in de berda. Ik denk dat we een beetje opluchting jullie. Oké, mooi Tori Melvin dan. Meu bedankt van moment ja natuurlijk met dat kan IT de met denk ik tama met kapitein Wandels. Kapitein de dan voor Bronsweg no. Ja, ik denk ja. Ja, denk ik maar wang Tori. Fu je na se fa traditioneel gezag want atoli na wambusi konde toli ale je fai taki di uya asani pasa ala de man vanuit de ala de gebieden u benje de awanse taki ala manje idee van elkaar kon tot oplossen. Dat zo je na se fa traditioneel gezag van de chatolia en van de denki ook toe voor je pitje een oplossen niet. Ja, natuurlijk voor mezelf ook toe. Maar je kan dan niet. Maar dan moet je dan moet je gemeenschap dat je maar kan bouwen. Aan een land in een bedrijf, hoe dit op passie no de. En hij boy zegt zeker van de one because sabit is zeker van een land in een bedrijf dan bepaalde sani. Tot dat je de dat Togo dat Togo zeker bakka we kunnen we zeggen. Wat dan moet corrigeren ja. Dat je controle bakka is sabit dus asani. Hij komt je moet ja. Nou dat je ook kan balans ook dat je een keer maar is op patiëntie. Hij go ook en ook boom. Ja bi. Met de maar patiëntie van Nigeria met de mataki. Why toto no wasa mapota do ma eke fausa bi demandi denga makamboa demandi fosi na demandi fosi dan fosi ko tam dus why party be me kade de lok makamboa na party be ma woseka en samadi mukong atukong. Okay, utaki gantangi Melvin, ja? Hey Gil, thank you.
Abon. Dat bij de massa Melvin Landveld voor Macamboa zou dat gaan man. Aber problematiek de man die denk si vanuit foundation voor a problematiek voor de man.